Een prutte meesken boeken nu al hun vakantie voor de zomer. Dit vernemen ze ook bij Camping Het Wiert in Jennewaard. Veel meer inderdaad dan normaal. Het begint altijd na de kerstvakantie wel op te lopen. Maar nu voor de zomer, alleen voor de zomer helaas. Maar wel, dat komt natuurlijk door de corona. Het is heel duidelijk. Mensen willen graag zeker weten zijn voor een plekje. Vorige zomer was druk. En nu denken ze dat weer hetzelfde gaat als vorig jaar. En daarom zijn ze nu al bezig met boeken, meer dan normaal. Dat zag je eigenlijk al in november al iets meer interesse ook alweer voor de zomer. Helaas is het nog niet zo druk weer voor het voorseizoen zoals Pasen. Dan waren we altijd heel veel Duitsers hier op bezoek. Met de Duitse zelscholen en die blijven natuurlijk nu achter. Dus dat is dan wel weer een zorg. Dus het is tweeledig. De alronde periode wie ek voor de camping onwis. Nou ja, het winterseizoen is natuurlijk voor ons sowieso niet de periode waar wij het van moeten hebben. Dus ja, ik vind niet dat wij mogen klagen als je kijkt naar andere echte ondernemers die echt helemaal niks kunnen. En wij kunnen in ieder geval nog boeken voor de zomer. Dat is dan wel heel fijn. Maar ja, voor iedereen is het gewoon een onzekere periode en dat is net zoals voor ons ook. Annelie hoopt natuurlijk dat dit soort tafereelen wel mogelijk zijn in december. Wij kijken er natuurlijk naar uit. Ik denk iedereen in Nederland dat die lockdown er af kan. Maar dan moeten natuurlijk eerst de cijfers beter. En het vaccineren is natuurlijk wel een hoop. Dat we gewoon 1 april lekker los kunnen, toiletgebouwen open. En dat iedereen toch weer ook naar buiten. En ook een beetje weer stiekem wat plezier en wat mag. Dat zou heel fijn zijn. Ja, ik hoop gewoon dat heel veel mensen weer lekker zorgeloos kunnen genieten. En dat ze ook lekker op vakantie kunnen waar ze naartoe willen. En wij zijn in ieder geval klaar voor. Dus laat ze maar komen. We moeten eerst maar even uit deze sombere lockdown.